Het is zelfs heel leuk om alleenig te suppen, maar je kent het ook met een grote groep dwaan hier in Bedaad op een supersub. Mooi pot, maar Esther. Kom eens in. Kom maar. Ik zit. Dit is een super sub, we staan mij z'n fjouwen op. Je ken je mij zien seizen op. Is dit een nij iets of bestiert het al langer? Nee, het is net naai, het bestaat al langer. Ik weet net hoe lang, maar ik jaren zelfs dat er alles gewoon binnen dit een stukje van Elfsteentachtig op sub. Het gaat aardig soepel nevens me. Het trillet wel een beetje, mag ik zeggen. Ja, dat zijn de trillende beentjes. Hè? Dat is een stukje spanning, denk ik. Als het dan net zo vaak dienen is, dan wil het wel. We doen nou met z'n fjouwen. Het ken mij zien seizen. Ja. Hoe pak je dat het best hoor? Het beste is eigenlijk om alle keer tegelijk te perlen. Dus de voorsten die steken hem in en de achtersten die met elkaar valkje. Ik hou je hem omdraaid. Het gangkrek, wel lijn bijna, maar... Hoe gaat het dat nou? Gaat het goed? Ja, het gaat wel goed. Het gaat wat langzamer dan oors natuurlijk. Maar het is wel veel gezelliger op met je vrouwen op een sub. Oors ben we altijd alleenig. En bevalt het wat? Nou, dat is wel een beetje wennen, toch? Heel oors. Ja, hè, iedereen die wiebelt een beetje, dus dat merk je ook wel in de been. En als je alleenig staat, dan sta je er alleenig op en dan is die eigen evenwicht. We matten op een knibbels, Jerrik. Dus we zitten weer. We zijn veilig.